Tom, we gaan terug naar de Tour van 2004. Er zijn al heel veel documentaires gemaakt over jouw prestaties. Ik denk dat de ritoverwinning in 2004 niet vaak ter sprake komen. Dat het meer gaat over wereldkampioenschap, klassiekers. Maar dat die wel bijzonder zijn. Ja. 2004. In je eerste Tour meteen. Ja, maar ook de week ervoor. Hè. Ik heb toen... Dat was start in België. Klopt dat? Dat start in Luik. Hè? Dat zullen we toch even moeten checken, maar ik denk het wel. Ja, inderdaad. Ja, Luik. Ja, daar was het. Dus de eerste twee ritten in mijn eerste ronde van Frankrijk waren in België. Dus dat wilde ik al dat je zenuwachtig zei als jonge sprinter. En wij kregen toen van, ik geloof, FSA hadden wij krankstellen. We hadden toen zo'n super light carbon krankstel. En de eerste twee ritten heb ik met dat krankstel 40 man tegen de grond gekegeld. Dus ik ga aan, iedere keer opnieuw, als ik echt vol aan ging, schoot die ketting eraf. En achter mij iedereen op de hoop en ik niet. Vervelend. Dus ik kwam over de meet, ik werd zot. Hè. Ik zeg, kom, die cranks moeten eraf. Ja, maar ja, we gaan dat toch niet, we mogen dat niet doen voor de sponsors. Allee, de tweede dag terug. Terug 40 maal op mijn hoop. Die ketting er weer af. Dus ik had al twee ritten eigenlijk... Allee, ja. Ik zeg niet dat ik ze gewonnen had, maar ik had toch kort geweest, want ik zat echt waar ik moest zitten. En vooral ondertussen een naam in het peloton. Ja. De bonen kan... De derde rit reed iedereen dan zo rond vol windows en zo. En ik was de enige dat ik zat. En dan de vijfde of de zesde rit was... Ja, je wint de zesde etappe, ja. In Angers. Prijs in Angers, dat weet in Angers, ik al. Ja. Dus het was al wat geweest totdat we hier nu, kwamen. Full power, alles opent op. Niet meer omkijken. Blazen uit je wiel. Op naar die zegen. Op naar die rit zeggen. Bonen. Hij heeft hem. Fantastisch. Bonen wint. Dat was wel een van mijn beste gevoelens dat ik ooit had. Ik wou net zeggen, als jongeling, je hebt het ook meegemaakt. Je moet denken, je hebt dan echt zo al 10, 15 jaar aan de Tour zitten kijken en dan kom je in een eerste ronde van Frankrijk en je kunt dan direct een rit winnen. En ik woon dan ook nog eens op de Champs-Élysées dat jaar. Geweldig, hè? Dus dat weet ik nog, dat ik toen bij Dirk achtergehalen kwam en dat ik zei, ik ben eindelijk coureur. Ik had juist de rit op de Champs-Élysées gewonnen, maar ik bedoelde, ik heb de ronde van Frankrijk had gereden. Ja, absoluut. Dat is binnenkomen als de grote, hè? Die twee ritten winnen. Ik kwam net zoals jij natuurlijk. En zo. Je was er ook al derde. Dat wist je ineens dat een toptalent was. Ja, dat moet je geen tekening bij maken. Hè. Want vele mensen hebben tijd nodig om zich aan te passen. Een goeie, hè, die heeft geen tijd nodig, die wint direct. Die is er meteen. Hij won ook in een eerste Tour. Ja, Freddy Maartens, kloppen. Hè, in een sprint, mano a mano. Ja. We gaan verder met 2005, Tom. Dan win je meteen twee ritten, rit 2 en 3. Ja. Je hebt heel veel gewonnen in je carrière. Maar van een Tour weet je dan nog altijd de plaatsen en hoe die sprint eraan toe ging? Dat was Tours. En deze weet ik niet. Les Essars heette dat. Ah, ja, dat was ik vergeten. Tegen McEwen onder. Toen was ik een hele dag super slecht. Ik had echt... Ik kwam niet vooruit. Het was een heel warme, doefe dag. Zo. Dat is dan wel goed voor een slechte dag. Voor iemand die slecht voelde in de top winnen. Ja, dat vond ik. En was dat ook niet het jaar van het Belgisch kampioenschap met de Senderlo. Ik had in de Senderlo echt de weken voor de Senderlo. Ik had eigenlijk alles gewonnen wat ik gereden had. En ik ging naar het BK en de Senderlo, wat ik bij de jeugd ook gewonnen had. Als grote favoriet. En ik kwam niet vooruit. Echt niet. En ik kom er onder van Frankrijk en dat was terug zo'n dag. Ik kwam niet vooruit. En op een moment, ze gingen dan toch de sprint maar aantrekken. En denk, ik zal maar eens meedoen. Ja, en ik was aan het kapot gaan en te marcheren. En ik kwam dan toch aan en ik win die rit. En toen was ik erdoor. Ja. Als ik vertrok. Nadien heeft niemand nog jou serieus genomen toen je zei dat je een slechte dag had waarschijnlijk. De laatste meter ziet als spurten, dan verandert het toch nog. Dat gaat toch. Allee, als je kunt spurten, kan je dat gevoel onder woorden brengen? Wat het dan onder woorden brengen, die rit, in Tours, dat was een van de snelste sprinten dat ik ooit gereden heb. Je had wel 73 per uur of zoiets. Ja. En dat was niet dat er recht wind af was. Hè. Dat was echt supersnel. Dat was super snel. En dan allemaal op een halve centimeter van elkaar. En sommigen zelfs over elkaar. Adrenaline die naar boven komt. En dan als je dat nu hebt, waarom zou je dat niet vandaag kunnen als je dat gisteren ook kon? En dan moet je maar door in de muur gaan van dat slecht voelen. Hè? Ik heb dat ook vaak meegemaakt. Dat je denkt, ik ga niet vooruit komen. En dan kom je de laatste 400 meter. En ineens is het daar dat gevoel. Gelukkig nog vooraan door je ploegmaten en je begint die adrenaline. Dan vergeet je alles, denk ik. Hè? En dan dat is waarschijnlijk iets dat enkel... In 2005 vond ik wel spijtig, omdat ik toen... ben ik gevallen dan, met Garate en Husshofft, waar we met drie man weggereden. Allee, weggereden. Husshofft ging in de aanval omdat hij een punt wou terugpakken op mij, met een tussensprintje. En ik volgde dat natuurlijk, dus ik moest altijd counteren. En Garate die miste een bocht volledig en die tikt mijn voorwiel aan en die pakt mij mee. Anders had ik in 2005 waarschijnlijk ook al de groene trui in huis gepakt. Ja, maar dat zat je inderdaad met geweldige papieren toen. In 2006 en 2007 ook jaren waarin veel lukte voor jou. 2007 pak je dus groen. Je wint ook twee ritten. Die halen we er ook graag nog eens bij natuurlijk. In Bourg-en-Bresse en in Castres. Tussendoor ook zelfs nog geel gedragen in 2006, Tom. Is dat een heel machtig gevoel, geel dragen in de Tour? Ja, dat was wel een hit trouwens. Vlak voordat je... Hebben ze met een derailleur eraf gereden.
En toch nog winnen. Ja, dus de kabel en een derailleur eraf. Versnellen, jongen, met een vaste pion. Een vrije man hier. Gelukkig, gelukkig, want het moment dat ze eraf rijden, ligt op de 12. Op de 11. Op de 11? Ah, ja. En in de derailleur ging er al rrr, en ik ben over de meet gekomen. En op het moment dat ik over de meet reed, sloeg ik hem erin. Amai zeg. Maar het is zo'n typische spurt. Ik zou er graag mee gekoerst hebben met die keer. Ja? Achterwaar, ja. Zo. Ik zeg niet dat ik hem zou geklopt hebben. Hè. Maar je had er graag eens oorlog tegen gevoerd. Zo'n spurt van ver aan trekken en sleuren. Ik denk dat krapper was. Ja. Krapper moe. Zeg maar geel, machtig gevoel. Ja, omdat ik was toen wereldkampioen en... Dat was op de Kouwberg dat ik een geel trui heb gepakt. Dus eigenlijk een beetje voor mijn eigen publiek. Maar dat was een super zwaar eerste week. We hebben toen een beetje een Amstel gereden. Een Luik-Bastenaken-Luik zat daarin. En het was toen heel heet. Het was toen alle dagen bijna 39 graden. Was dat toen in een hittegolf. En dat heeft toen wel zijn sporen nagelaten bij iedereen in het team. Dan ben we er eigenlijk toen een beetje over als een rode gegaan. Ja, maar je hebt het toch maar mooi gehad. We gingen voor groen, we gingen voor geel, we gingen voor... Voor alles eigenlijk. En dat is natuurlijk niet te halen. Ik was zo blij dat er een opvolger was, na 19 jaar. En dat het dan Tom Boonen was. We hebben dat jaar nog samen gezeten, ook een programma hier. En ik was zo blij dat het Tom Boonen was. Echt waar, ik weet dat. Ja, je hebt ook een keuze mogen maken, Tom. En die keuze komt uit 1996. Ja. Vertel. Mijn grote voorbeeld was vroeger Michael Indurain. Dat is een grote voorbeeld. Dus niet dat ik, als ik een god had, was het Indurain. Je vond een chique coureur. Ik vond een hele chique coureur. Die had zoiets mysterieus. Daar kwam nooit meer uit dan dat er moest uitkomen. En je liet zijn benen spreken. Dat was geen... Dat was eigenlijk het volledig tegenovergestelde van hoe dat de renners nu proberen te zijn. Hè? Want iedereen is in de social media en ze willen allemaal het uithangbord zijn. Van de Indurain was een beetje mysterieus. Leading by example, eigenlijk. Ja, iedereen wist het. Wie de baas was. En dat was gewoon ook type renner. Allee, het was een ronde renner, maar we hadden een beetje dezelfde postuur. Dus ik had dat dan wel als voorbeeld. En bij de jeugd was ik een redelijk befaamde, goede tijdrijder. Ik werd eigenlijk met mijn eerste WK werd ik geselecteerd voor de tijdrit. Dus dat was een voorbeeld voor mij. Ja, en waarom wou zijn zoals hij. En waarom kies je dan voor de ondergang? Want 96 is het jaar van omdat de ondergang van Indurain. Omdat dat mij het meeste is bijgebleven uit mijn wielerjeugd. Het moment dat eigenlijk de onfeilbare Miguel Indurain, dat werd onmogelijk dat hij werd gelost of dat hij een Tour ging verliezen. En op dat moment zijn mijn ogen opengegaan dat ook maar een mens was. En dat hij ook kwetsbaar was. Hoe staat het in jouw geheugen gegrift? Staat het nog glashelder, die ondergang? Ik weet die moment nog dat hem zo aan het lossen is. En je ziet aan zijn kop dat hij ziet zijn houding veranderen. Het was niet meer diezelfde in Indurain. En dan rochelt hem zo eens een goeie. En dan zie je gewoon, maar op die moment dat hem toeft, dan verliest hem. Ups, voilà. Dat is het voorbij. Ja. Heb jij er nog mee gekoerst? Ja, ik heb er mee gekoerst, natuurlijk. Ik heb er, zelfs in de rit heb ik ooit nog, als Johan van der Velde won, een ploegmaat van mij bij Panasonic. Wij waren in de achtervolging. Je was weggegaan op een berske, toen nog vooral dat ik klassementsrenner was. En ik was dan tweede en hij derde. Maar ik weet van Indurain, ik herinner mij altijd, dat was geen man die echt vooraan zat te wringen voor die bergen. Om aan een goede positie te beginnen, die begon gewoon halfweg het peloton of achteraan het peloton. En dan passeerde hij iedereen. Twee, drie tanden groter of normaal. Die was zo sterk en een mooie kruiden. Die poseerde niet. Maar die passeerde gewoon dat peloton. Wij zaten daar te puffen en te paffen. En die reed daar gewoon te paffen ook. Dat is straf. Van alles, jongen. Als je bergop rijdt, dat doet er van alles, hoor. En die passeerde gewoon, reed dan gewoon op koppen. En die won dan de rit over ronde. Dat is onvoorstelbaar. Het was een hele straffe kruis. Dat jaar in Luik, met Bruneel. Ja. Goh. Hij blijft dan maar op kop rijden en Bruneel pakt dan uiteindelijk wel de rit over. Dat is niet normaal. Dat heeft niet omgekeken. Klopt. We gaan terugkeren, mannen, naar 16 juli 1996. Het is de 16e rit. Er zijn nog 6 dagen tot in Parijs. Het peloton duikt de Pyreneeën in en dan moet het gaan gebeuren natuurlijk. Ries heeft de gele trui gepakt op 6 triëren. Maar Indurain doet nog wel volop mee voor zijn 6e opeenvolgende eindoverwinning. Dat zou dan een record zijn. Er is een lange vlakke aanloop naar die ene slotklim. Laurent Roux is de eenzame vluchter en die begint met een voorsprong van 40 seconden aan de slotklim. Het commentaar is van de ondertussen helaas overleden, maar wel legendarische Mark van Lombeek. En zijn compaan, Lucien van Impe. We hebben zelden zo'n sprint in beeld gehad naar de voet van een beklimming. Maar het is ook een ongewone bergrit. Een vlakke etappe eigenlijk en dan de muur op. Wat een gevecht om in de beste posities aan die klim te kunnen beginnen. Nog altijd Wilfried Peters en Johan Musée vooraan. En wat heeft Indurain nog in petto? Hij zit toch in een goede positie, hij is toch iets van zins. Zonder twijfel. Hier Laurent Roux. Nog even een drinkbus aannemen. En ik denk dat hij aan de voet van de berg gaat beginnen nu. Ja, de bocht naar links en direct bergop. Dat is de voet van de berg.
En zij beginnen aan de beklimming ook. Nog 38 seconden. En u uitkijken. Ik denk niet dat het lang gaat duren. En het is Madouasso te zien die meteen het commando neemt. Nee, het is Thibaut. Thibaut, ploegmaat van Madouas. Thibaut. En het is al een sprint, hè. Sprint bergop nu of nog. En u ziet meteen de renners die wegvallen, die hun werk gedaan hebben, die zich nu laten uitzakken. Ja, hun werk is ook gedaan nu. Hè. Zij mogen nu rustig tot boven rijden en proberen alleszins voor binnen tijd binnen te komen. Thibaut nog altijd aan de leiding. Ja, tempo ligt direct hoog hoor. Je ziet, rijden allemaal achter elkaar. Het gaat erop op zitten. En daar een aanval van Zullen. Aanval van Alex Zullen. Demarrage Alex Zullen. De eerste echte aanval. Alex Zullen gaat weg. Uit het peloton der favorieten. De man die niet meer meespeelt voor de top van de klassering. Staat 17e op 11.45. Deze Alex Zullen. Maar hij wilde zich toch nog tonen. In een ronde die tegenvallen is voor hem en voor zijn ploeg. En dan vooral voor zijn medekopman of zijn kopman Laurent Jalabert. Voorsprong dus voor Alex Zullen. Op zoek naar Laurent Roux. En wat doen de anderen? Hoe wordt er gereageerd? Ginderrijdt Roux al. Ja. Nog 50 meter, hij heeft hem al te pakken. Zullen komt al bij Laurent Roux dus. Hier zien we dat. Roux en Zullen is daar al vlak achter gekomen. Ja, dan een motorrijder en wachten op de andere renners die daar uit de bocht komen. Op en over zo, ja ja. Kijk eens. Hij staat stil, hij staat stil. Roux die kijkt, zegt, amai, wat passeert mij hier nu? Rechts nu Indurain, die is kijkt. Die gaat wat doen, denk ik. Miguel Indurain, Escartin, Luttenberger, Dufault, Fernandez Gines, Ulrich, Viranke, Leblanc, Olano, Hamburger, Ries. Dat zijn de eerste 10, 12 van het peloton. En dan hebben we hier Alex Zullen. En het verschil wordt kleiner. Het verschil wordt kleiner. De motoren hij moeten daar moeilijk. Hij heeft het moeilijk. Kijk, hij heeft iets te groot voor goed te zijn. Daar komt het peloton op. Alex Zullen. Het peloton ziet hem op de hielen. Nog één motorrijder daartussen met Indurain nu. Indurain aan de leiding. En ze zakken verder weg achteraan. Rominger daarachteraan. Rominger in Ries, de problemen. En Ries ook. Ries staat ook achteraan. Nee, Ries. Ries Berzin. Berzin. Berzin, ja. Berzin en Rominger. We hadden het verwacht. Ze zijn niet zo sterk bergop en hangen nu achteraan dat groepje. Met Indurain vooraan. Indurain nu. Dat is tempo maken. Van op kop. Indurain. Dat kan hij zo van op kop. Viranke aan het wiel, Ulrich ook, Luttenberger, Dufault, Ugrumov, hier Zullen. En ze komen terug, de anderen, onder aanvoering van Indurain. Ja, geeft zich nog niet gewonnen, Indurain. Wil in elk geval nog een rol spelen in deze ronde. Zullen bijgaan nu. Onder tempo van Miguel Indurain. Hergroepering vooraan, nog 10 kilometer. Kijk, Rominger gelost. Ja, ja. Rominger gelost met Madouas. Rominger gelost met Madouas. Tony Rominger. Hij moet er opnieuw af. Maar het gaat snel onder aanvoering van Jan Ulrich. En Ries daar toch wel ijzersterk in tweede positie. Dan Indurain. Nog 8,5 kilometer. Maar het worden nog 8,5 snelle en zware kilometers. Ulrich, Ries, Indurain, Dufault. Het zijn de eerste vier daar. Ries die even kijkt en gaat Ries zelf gaan. Zet zich daar opzij. Ries in de problemen. Ries die probleem heeft. Als Indurain dat nu ziet, dan moet hij doorgaan. Ja, Ries heeft het moeilijk. Ries, dat is niet normaal dat hij zich daar zo laat afzakken. Tot bij Leblanc en Piepoli. Het ging even te snel voor Ries, maar herpakt zich, heb ik de indruk. Escartin. En Ulrich moet dat zien. Die moet dat een beetje vertragen. Het kan zijn dat... Even een moeilijk moment is voor Ries. Kijk naar beneden, dat is geen goed teken. Ja, dat zou Indurain of... ja, daar zullen ze toch moeten van profiteren nu. Nu zullen ze toch moeten Olano, proberen. Olano, Ugrumov, Berzin, die zien dat ook. Die vatten moed. Die vatten moed. Daar Bjarne Ries. Ging even te snel voor hem. En nu gaan ze juist op het steilste stuk komen van de berg.
Maar zijn de anderen sterker? En hij gaat terug naar voren, Ries. Hij gaat terug naar voren. Hij gaat zelf aanvallen, Bjarne Ries. Dat is zwaar gokken natuurlijk. Dat is zwaar gokken. Opletten toch dat hij zichzelf niet overschat daar. Is hij zo sterk, die Bjarne Ries? Of ging het te snel voor hem? Misschien gaat hij ook bluffen. Het ging misschien niet te snel en gaan bluffen. En dan gewoon zijn tempo rijden. Voilà, hij vertraagt. Hij vertraagt Bjarne Ries met Indurain aan het wiel en die gaat ook zelf niet door. En dan zou je moeten verwachten dat misschien een Viranke wat gaat dat proberen. Dat zou ik graag zien, dat Viranke nu iets met ziet Dufault. Proberen. Dufault die kijkt. Bjarne Ries aan de leiding. Bjarne Ries met Indurain aan het wiel. Gaat versnellen opnieuw Ries nu. Versnelling van Bjarne Ries, maar het is een prachtig gevecht. Met Indurain, met Dufault, met Viranke. Naar links, naar rechts. Ries die eens even omkijkt om te zien waar de ander zit. En om misschien te zeggen, jongens, kijk, is het goed zo? Zal ik maar verder sleuren. En opnieuw versnelling. En Berzin in problemen nu. Ja, sprint van Bjarne Ries met Indurain aan het wiel. En er zijn er die gelost worden. Berzin onder meer. Ries versnelt. Liet zich uitzakken. Had een moeilijk moment of was het alleen maar oogverblinding? Hier zien we Berzin gelost. Het was te verwachten. Eerst Rominger, nu ook Berzin gelost. De nummers 3 en 4 uit de rangschikking gelost. Vooraan Ries met Indurain. Op dat moeilijke stuk daar. Kijk eens hoe zwaar. En Olano is er ook niet meer bij. En Olano Viranke. Is ook gelost. Olano eraf. Dufault, Viranke, Indurain, Ries, Leblanc. Dat zijn de eerste vijf. Prachtige strijd hier op de flanken van Otakam. En Ries gaat opnieuw versnellen. Ries gaat nog een keer. Versnelling van Ries. Viranke komt. En de Indurain moet passen. Indurain geplant daar in het midden van de weg. Versnelling van Ries. Viranke naar hem toe. Wat een spektakel hier in Otakam. Indurain gelost, hier zien we het. Voorbijgereden door Piepoli. Door Ugrumov. Bijgehaald door Olano. Door Lutenberger nu. Indurain staat vast. En Ries heeft dat gezien. Ries nu. En Leblanc is ook teruggekomen. Leblanc en Viranke, de twee Fransen. Indurain hier met Olano. Het is gedaan met de Indurain daar. Lutenberger er ook af. En Ries nog altijd aan de leiding voor Leblanc en Viranke. En Dufault. Dat zijn de vier vooraan. En Viranke krijgt het moeilijk. Heeft het nu ook moeilijk. Viranke moet een lengte of twee laten. Nog steeds aan de leiding. Bjarne Ries in het geel en die rijdt weg. Hij gaat alleen weg. Ja, ja, ze moeten passen, alle drie. Ries alleen aan de leiding. Ze moeten passen. En Ries ziet dat en versnelt. Kijk eens, 20, 25 meter voor Bjarne Ries in het geel. Hij had het voorspeld. Dit is een klim die mij ligt. Ik kan dat. En hij bewijst het hier. Bjarne Ries alleen weg. Viranke kan niet mee. Dufault kijkt om. Leblanc moet passen ook. Bjarne Ries alleen. Die motor moet daar weg nu. Bjarne Ries alleen weg. En hier Indurain in het gezelschap van Olano, van Brochard en van Ulrich. En hier is Piepoli teruggekomen tot op het wiel van Leblanc. En Dufault en Viranke. Mooie voorsprong voor Bjarne Ries. 45 seconden achterstand voor het groepje Indurain. Die hier zijn laatste kansen ziet weggaan. Want als dat hier niet goed gaat, wat moet dat morgen worden? En hier Bjarne Ries, de mond opengesperd, vechtend tegen zichzelf nu. Bjarne Ries, de eerste Deen die de Ronde van Frankrijk kan winnen. En Olano die wat probeert. Indurain die gelost is. Indurain gelost, daar rijdt hij. Miguel Indurain, gelost. Indurain gelost door het groepje met Ulrich, Lutenberger, Olano en Escartin. Escut van E. Het gaat, het gaat niet meer. Nee, het gaat niet meer. Dat is goed van één. Hij staat opnieuw stil. Miguel Indurain. Hier voilà, Tony hier Rominger. Rominger is voorbij Indurain gereden al. Dat moet pijn doen voor Indurain. Nee, daar rijdt hij. Daar rijdt hij. Hij gaat hem pakken. Oh, oh, hij staat stil. Hij staat stil. En Rominger sprint hem voorbij. En kijk eens. Hij ziet dat en hij moet blijven zitten in Indurain. Nee, het einde van een groot kampioen toch. Tenminste van een tourkampioen. Dat maken we hier rechtstreeks mee, dames en heren. Indurain, geen zesde tourzege voor hem. Want er bestaan geen wonderen, zelfs niet in de buurt van Lourdes, voor deze Miguel Indurain.
Nog 4 kilometer voor Björn Riis. Hij had het vooraf voorspeld dat deze klim hem lag en dat hij zelfs hoopte vandaar nog meer voorsprong te nemen. En hij is dat hier ook aan het bewijzen. En dat moet toch wel hard aankomen bij zijn tegenstanders. Bij Olano, Berzin en Rominger. De enige drie die, als je de algemene rangschikking bij de hand nam, nog een kans maakte om die Riis te gaan bedreigen. En Rominger die komt terug nu. Ik denk dat er velen te lijden hebben van die zeer snelle aanloop. Het was echt een sprint naar de voet van Hota Kam. En sommige klimmers zaten al bijna in het rood toen ze aan de klim moesten beginnen. Behalve de sterkste van allen, Björn Riis. 55 seconden voorsprong voor Björn Riis. Hij krijgt het nu ook een beetje moeilijker. Op 2 kilometer van het einde. 55 seconden voor Björn Riis. Op het eerst achtervolgend groepje. Met Dufault, met Leblanc, Virenque en Piepoli. En Virenque, hij kan het zelf niet. Hè. Daarom vraagt hij hulp van Dufault. Nee. Dufault en Virenque werken wel samen, maar er gaat onvoldoende kracht van uit. Nog 250 meter voor Björn Riis. Björn Riis op weg naar de finish. Steek de armen al en kijk eens, hij weet het. Hij heeft vandaag een belangrijke stap, wellicht de beslissende stap gezet naar de eerste Deense eindzege in deze ronde van Frankrijk. Op weg naar de finish met het applaus hier van het talrijk opgekomen publiek bovenop Hota Kam gaat hij nu naar de finish. Een prachtig nummer, Kronos ingedrukt. Winst voor Björn Riis in deze etappe en wellicht ook in de Tour. Virenque die gaat tweede worden. Dan Dufault. En u ziet de tijdsverschillen. Leblanc dan. Die nog gelost is, net als Piepoli. Virenque gaat tweede worden. Virenque tweede op 49 seconden. Net als Dufault. Leblanc dan op 54 seconden. Dan Piepoli. En hier komt het groepje met Ugrumov, Ulrich en Rominger. De rest is daar af. En Rominger gaat nog sprinten. Rominger gaat nog sprinten voor de 6e plaats. Rominger gaat nog sprinten voor de 6e plaats. Op meer dan 1 minuut is dat. Rominger wordt 6e op 1:33. Dan Ulrich, Ugrumov, 7 en 8. 7 en 8. Dan is Brochard hier gekomen. Brochard, Escartin, Olano op 1:47 is dat. En daar hebben we Indurain. Zijn 32e verjaardag viert hij vandaag. Het zal geen feest worden vanavond in het Banesto-kamp. Indurain 12e. En u ziet de tijdsverschillen al. Stond al in de algemene rangschikking Indurain op 4:38. En krijgt daar nog eens de helft bij vandaag. Indurain op 2:28. Op het terrein waar hij zijn laatste troefkaart kon uitspelen. Om toch nog de 6e keer de Tour te winnen. Daar heeft hij dus moeten passen. Hij heeft ze meerdere moeten erkennen, net als al die anderen in Björn Riis. Komt het gevoel terug, Tom? Ja. Van dat jonge jongetje? Jongen, tussen aanhalingstekens. Ja, maar ik beleef alles veel intenser. Mooier eigenlijk wel. Ja, echt. We hebben het er net ook nog over gehad. De renners waar je vroeger als kind of jongeren naar opkeek, dat blijven altijd dezelfde grote mensen voor mij. En al hetgeen wat erbij komt achteraf, als je dan zelf prof... Die ook grote renner geweest zijn. Die ook palmaressen rijden, dat eigenlijk niet normaal is. Dat is nooit hetzelfde. Ik zal nooit hetzelfde kijken naar renners die dan na mij gekomen zijn, die ook hetzelfde palmares misschien kunnen voorleggen als hun voorgangers. Dan die gasten, dat kijkt anders naar op. Een soort mythische status die mensen bereiken als je... Ik mijn eerste jaar bij de profs, ik was een enorme wieler van Francesco Moser. En ik weet nog, Milan Sanremo was de eerste dat ik samen met hem reed. Ik ging echt speciaal zijn wiel gaan kiezen. En ik heb zo toch zeker in 1 kilometer of 10 in zijn wiel gereden om te zien hoe dat hij
hoe dat hij reageerde. En dat was een mooie kruier. En dat, genieten in het wiel. Genieten in het wiel van Francesco Moser. Ja. De ondergang van Indo Rijnmannen gebeurde eigenlijk gespreid over 2 dagen. Hier valt de schade nog mee, maar je weet al hoe laat het is natuurlijk. Daags daarna is eigenlijk nog pijnlijker. Er wordt een rit gereden naar Pamplona, de thuishaven van Miguel Indo Rijn. Het is opnieuw een bergrit. Sport is natuurlijk genadeloos. Er is geen ruimte voor cadeaus of voor een eresaluut. Indo Rijn wordt in de vernieling gereden. Hij wordt wel nog op het podium. Het is wel een mooi beeld. Ja. Ries wint die rit, maar hij wordt op dat... Nee, hij vindt dat geen mooi beeld, of wat? Hij vindt dat dubbel. Ja, ik was toen kwaad op Ries. Want hij verliest 8,5 minuten. Ik weet ook echt helemaal niet waarom dat ik iets met Indo Rijn had. Allee, ik bedoel, die mens spreekt mij aan. Ik heb die achteraf een paar keer in levende lijven ontmoet. En dat strookt precies niet met de realiteit van het beeld dat ik ervan had van vroeger. Maar ik weet dat ik kwaad was op Ries, omdat hem Indo Rijn van een troon had gestoot. Ja, ik begrijp het wel voor een stuk, als dat jouw jeugdheld is natuurlijk. Maar op zich was het nog een mooi signaal, vond ik, dat hij zegt in Pamplona, ik ga de bloemen aan Indo Rijn geven. Dat is toch dubbel, hoor. Of wil je dat niet als grote kampioen? Nee, ik denk niet dat je dat niet graag hebt. En dat Indo Rijn daar op dat podium staat, dat hij denkt, wat sta ik hier nu te doen? Allee, ja. Ik denk niet dat voel dat als een verplicht nummer. Dat is een mooi gebaar, maar... Diep van binnen. Is zuur, ja. Zuur. Je wilt daar niet staan. Het parcours van Indo Rijn is op zich wel opvallend. Zijn eerste 2 deelnames een opgave. Dan 97ste, 47ste. Hij wordt 17e, 10e. En dan pas wint hij 5 keer op rij. Maar eerst reed hij in dienst van Pedro Delgado. Ja. En wij zagen dat toen al, dat eigenlijk een man was die echt zijn eigen kans moest gaan. Maar hij heeft toch 2 jaar... Ik denk dat hij 2 jaar verloren heeft door voor Delgado, denk ik. Denk ik, hoor. Dat hij misschien wel de Tour 1 keer meer kon gewonnen hebben. Ja. Denk ik. Fijn. Er zat weinig logica in voor een stukje. In die prestatie natuurlijk, eens hij wel begint te winnen, dan verandert het helemaal natuurlijk. Ook in de prestatie van Ries zit weinig logica in. Ondertussen weten we waarom. Heeft die bekentenis zelf gedaan in 2007. Wringt het dan om naar beelden uit de jaren 90 te kijken, Tom? Of kan je daar abstractie van nemen? Nee, ik vind dat we er eindelijk eens mee moeten ophouden om dan zo... Om alleen de jaren 90 dan als foute periode te bestempelen. Je mocht eigenlijk naar niks kijken dan. Maar ja, daar gaat het ook helemaal niet over. Ik bedoel, die sport op die moment was zoals dat ze was. En dat zijn prachtige beelden. Er zit veel meer verhaal en heroïek in, ook door die toestanden dat ze zich toen hebben afgespeeld. Ik vind dat... Ik kijk daar heel graag naar. Ja, we hebben er hier een paar gehad de voorbije weken. We hebben naar Pantani Armstrong gekeken. We hebben Casartelli helaas vorige week gezien. Dus het was allemaal de jaren 90. Oh, mooi. En dat zijn echt wel... Die grimassen van die renners, dat zie je nu niet meer. En de jaren 90, de jaren 80 en daarvoor. Nu zijn ze allemaal zo beschermd. En ik ga nu niet zeggen van dat dan moet gedopeerd worden in de wielersport of zo, om die grimassen te krijgen. Maar ik... Maar de grote brillen mogen terug af. Van die tijden, ja. Dan zie je echt hoe dat renners kapot gaan. En nu kun je het bijna niet meer merken. Ja. Heren, ik ga jullie bedanken. Het was fijn om te praten. Wat brengt de zomer nog, Tom? Ja, een beetje afwachten, denk ik. Hè. Ook voor iedereen. Ik heb wel terug een kalender voor ogen om wat gaan te racen. Maar ook daar, net zoals met de wielrennerij, hang het volledig af hoe dat de evolutie van het coronavirus gaat beperkt blijven of gaat plaatsvinden. Ja, ben je de periode een beetje goed doorgekomen? Viel het mee of was de muren oplopen? Nee, dat viel eigenlijk heel goed mee. Ik ben er echt van verschoten. De eerste week, 2 weken, moest ik zo wat afkicken van een agenda. En op een bepaald moment heb ik dan gewoon gezegd, oké, voert, niks gaat door zoals dat gepland is. Heb ik heel mijn agenda gewist voor een heel jaar. Makkelijk. En toen kon ik er opnieuw beginnen. En ik ben thuis echt alles tip-top in orde. Ik heb de handen uit de mouwen gestoken, heel veel werkjes gedaan die dat blijven liggen waderen. En echt leuk gehad. Ja. Echt leuk gehad. Het geeft ook veel vrijheid natuurlijk. Ja. Absoluut. Ik heb het zelfs moeilijk om zo terug in gang te komen nu. Dat kan ik me voorstellen, zeker als je een vrijgevochten persoon bent zoals jij. Als je de luxe eventueel hebt om lege agendas te houden, maar dat kan niet voor eeuwig duren natuurlijk. Wat brengt jouw zomer nog, Tom? Voor mij is dat niet moeilijk. Maar Eddie? Voor mij deze zomer is dat niet moeilijk. Ik moet nog een kasteel verbouwen en ik hoor dat Tom goed is in knutselen. Je kan hem meenemen naar de Auvergne. Natuurlijk. Eigenlijk zouden we gaan hem een contract aanbieden. De stelling hebben we niet veel nodig, want hij kan overal veel makkelijker aan. Hij is een stuk groter, dus een kasteel, een dak verbouwen, dat zou nog een goed idee zijn. Samen met Tom wonen een dak. Ja, het productiehuis gaat in de lucht springen. Ja, maar ja, natuurlijk. We gaan dat regelen. Dakdekkers. Nee, en verder, ja, dat is vooral het belangrijkste nu. Dat wij, en dan verder, ja... En Chambre d'Hôte natuurlijk. En ja, met de familie. Met het volle bak. Ja, mensen volle bak. Die in eigen land op vakantie gaan. We zijn blij dat... Ja. We zijn nu eigenlijk voor Hans het jaar volgeboekt. En eigenlijk voor volgend jaar ook al. Dus zo goed als vol. Maar het kasteel, daar gaan we over spreken. Dat is een goede knecht, een sterke. Hè?
Los van dat mannen, hou ook nog een beetje ruimte vrij in de agenda om naar de koers te kijken. Gaan we doen, hè. In de kort is er op Sporza terug. Heel veel koersen. Voilà.